heb een hele prudde vrijwilligers die mij doen. Squal, gemeentehuizen, verzorgingstehuis, particulieren. Overal komen ze vandaan. Hè? En dan? Dan ga ik ze eerst sorteren. Haal ik het verkeerde eruit. Bierdop, drankfles, koffiemelk. En dan doe ik ze in de wasmachine. En dan hang ik ze in zakjes aniline, jebelzakjes, om te droegen. Dat recyclebureau die geeft er zitten voor. Voor 4500 kilo kennen we een puppycapeje. Ja? Maar je moet 68.000 kilo hebben en een volledig opgeleide blindengeleiderhond. Dat die met trainen en van alles, dat die dan naar de cliënt kan. Dat is 68.000 kilo? Ja. En hoe lang mag je daarvoor sorteren in Boskindwand? Oh, dat kunnen we nooit alleen. Dat doen we met iedereen, hè? België en in Nederland, overal. Ik kan gewoon in de massa. En hoeveel uren ben je dan mee bezig? Ik heb menu de hele dag niet tot de jongens 12 uur dag. Zo. Wassen, drogen, sorteren enzovoort. Ben je dan net helemaal gek van die dappen? Nee, de dappen waren misschien wel gek van mij. En jouw man, wat vindt hij ervan? Als je nou en dan zei dat ik helemaal gek ben. Hij vindt het ook wel een beetje spannend, toch? Ja. Dus de vrouw altijd maar die dappen bezig? Nachts en zuur, hè? Ja, hè? Ja, nou doet ze met de vinger net de volle zeven, maar ze is er vaak mee bezig, hè? Maar ik moet erbij zeggen, ze vindt het leuk. Ja. Hè? En dan steen krijg ik achter. Ja. Hè? En ik doe er zelf ook een woord voor. Maar ik mag soms net onder de doppen komen, maar dan doe ik het net goed. Okay. Dan doe ik de vlug. Dat maakt bosje. Dus is ik nou heel erg precies? Maar spullen bereik niet. Hoe heel je met sa en hoor net. Maar als je dan eens in het talkshow straks, hoe volle dat maar daar staan, nou dan kan je maar naar wat zal er de hand aan had. Dus dit mag je al je nog? Ja, die moet ik allemaal nog sorteren. Maar dit ben dikke poen vol. Och, jongen, ja. En dan krijg je ook een hele prudde afval, hè? Dus zit er ook altijd in, hè? Er zit ook een hele prudde afval nog in. En hoe lang heb je hier nou werk mee om dit zo een beetje te sorteren? Dat wil ik vast niet zeggen. Ik denk, daar maak ik wel elke dag bezig. Daar ben ik wel een hele week mee bezig, zuiver. Het maar ook weer droog, hè? Ja. Sorteren, wassen en dan moet het weer droog worden. En dan zoek ik het nog een keer naar, maar dan vind ik nog weer verkeerde dopjes. Dus je hebt nog wel even wat te doen? Ja, ik hoef me niet te vervelen. Nee. Charms whenever I want you, all I have to do is dream. Nu liggen ze nog allemaal lekker te slapen. Maar als ze zo meteen eten krijgen, nou, dan hoef ik maar één geluid te maken. En ja, dan zijn ze daar. Dan zijn ze wakker. Moeilijk. Zoals je ziet zijn dit golden retrievers. Het zijn 3 nestjes bij elkaar. Een echte tsunami van goldens. En met een hoop drukte en een hoop plezier.
Ja, we fokken ze al sinds 1985 en onder de kennelnaam Remy Martin. En dat gaat met wisselijk succes, hoofdzakelijk showhonden. Er zitten wel een aantal werkhonden bij. Ze zitten eigenlijk overal in Europa en zelfs verder in de wereld, in Zuid-Afrika, Tanzania en Amerika. En ja. Maar op het moment zitten ze bij jou in een huiskamer. Zo, en niet te weinig. Met alle plezier. Dit is gewoon puur genieten, je hebt geen televisie nodig. Je steekt al je liefde in je honden, maar dat wordt, ja, je krijgt het dubbel terug, durf ik haast wel te zeggen. Ze waarderen ook alles. En ze zijn heel eerlijk. Eerlijk? Eerlijk, ja, absoluut. Je ziet aan de hond ook of hij wel of niet mag. Dat geldt voor alle hondenrassen hoor. Dat is, honden zijn vaak eerlijker als mensen. Hoeveel pups heb je? Op dit moment 23. Dus dat zijn er nogal wat. En hoeveel honden heb je? 24. En dat daarvan 17 veteranen. De oudste is nu nog bijna 16 en de jongste veteraan is 9. Maar je hebt zo'n 40 honden? In dit huis, ja, absoluut. Ja, en dat is ja, hoop werk, maar wel heel erg leuk. En dat doen we met hart en ziel. En dat, ja. Het is onze familie, we hebben geen kinderen, dus we hebben hondenkinderen. Mag je van een hond nooit zeggen, maar zo is het wel. Dus. Goeie. Goeiedag, waar is Piet Paulus? Maar is hij er net bij? Nee. Nou, je bent ook best genoeg. Oh, gelukkig. Ja. En wat ben je aan het doen? Ja, ik ben wat fietsen, het is mooi waar. Ik ga net de hele dag in huis zitten. Nee. Maar ja, daar moet ze al op. Ja, dat kan wel. Het windje is nog fris. Ik ga net volle hier, maar dat mag het wel. Ja. En zit er wat noffelig in? Het zit hier prachtig. Het zit hier prachtig en ik ga naast we verder naar watten en grauw en zo. En maar ik wil een versje voor jouw jongen. Natuurlijk. Ik wandel in het licht met Jezus. Het duistere dal ligt achter mij. En niets kan mij van Jezus scheiden. Wat een liefdevolle vriend is hij. Nou, en zo ga je er nog even verder. Schitterend. Nou, alsjeblieft. Ja, dankjewel. Dat is fijn even. Mooi. Nou, best gedaan. Dus Jezus fietst mij al mooi eigenlijk? Ja, nou ja, zo kun je het wel beschrijven, ja. Ja. Nou, dat is wat waardig. Ja, dat is mijn grote vriend. Oké. Ja. Ja. Zo zeg je dat.